Hoi, hier is Maya van Mediumchat. Ik ga het met jullie hebben over de Lenormand kaarten, namelijk Lenormand kaart nummer 1, de Ruiter. Ik zal hem even aan jullie laten zien. Dit is hem. En hier werk ik zelf het liefste mee met deze kaartenset. Maar als je zeg maar begint met de Lenormand kaarten, dan is het belangrijk om makkelijker te beginnen. En dan kun je zeg maar een spel kopen, Lenormand, heel goedkoop in de winkel. En dat is deze kaartenset, de Mail Lenormand kaartenset. Ja, de Ruiter. De Ruiter is een hele positieve kaart. Ik moet zeggen, ik heb een beetje een hekel aan het feit positief-negatief. Liever gebruik ik dit niet, maar omdat het zeg maar op internet vaak wordt gebruikt, zal ik het ook aanhouden om de duidelijkheid mee te scheppen. De Ruiter. Nou, wat kan je zien? Ik zal hem even zeg maar zo houden dat jullie het ook goed kunnen zien. Op de Ruiterkaart is een man te zien in een blauw jasje en een hoed op, die gezellig op zijn paard zit en je tegemoet komt galopperen. Op de achtergrond is een kasteeltje te zien en ook een paar bergen. Hij heeft teugels om het paard mee te corrigeren goed in de hand en hij voelt zich in zijn element. Korte beschrijving van de Ruiter. Het is dus een zeer positieve kaart. Het betekent dat als hij naast andere kaarten liggen die wat negatiever zijn, hij behoudt dan toch zijn sterke positie. Het is een neutrale kaart. Daarom valt er niet heel veel over deze kaart te zeggen. Maar ik kan natuurlijk wel alles zeggen wat ik weet. De Ruiter is een boodschapper. Je ziet het, hij komt al aangegalopeerd, zeg maar, van ik heb een goede, snelle boodschap voor je. Hij komt ook als het goed is vrij snel, die boodschap. En dan is het belangrijk dat je kijkt, de kaarten die zeg maar eromheen liggen, waar die boodschap vandaan komt. Wat ook belangrijk is, deze kaart, is bijvoorbeeld in de grote Lenormand-legging, dat het belangrijk is om te kijken waar hij heen kijkt. Dus is dat in de toekomst of is dat naar het verleden? Het is op zich wel grappig, want die tekenaar van deze, die heeft er een vrouw op gezet. Die vond dat interessanter misschien. Maar die vrouw die kijkt dus naar voren. Dus je kan niet zien of ze naar de toekomst of het verleden kijkt. Maar goed, het beste kan je dus deze aanhouden. Want dan kan je dus kijken van, hé, waar kijkt ze naar? Deze kaart staat ook voor communicatie met anderen. Daar is die heel sterk in. Het kan ook over jouw gedachten gaan. En hoe denk je over iets? De Ruiter is een boodschapper. Deze kaart is haast altijd positief en in combinatie met andere kaarten. Het is dus een zeer positieve kaart, extra positieve kaart, want hij heeft dus twee kruisjes heb ik erbij gezet. Dus hij is super sterk. De Ruiter ligt er voor je als er belangrijk nieuws is in je leven. En de tip die ik je wil geven is: houd je zorgen niet voor jezelf, pot het niet op, ga met anderen in gesprek hierover. Zodat je snel je problemen weer kwijt kunt. Het kan ook zijn dat je ergens naar op weg bent in je leven, dat je die hobbel hebt genomen en dat je nu eigenlijk voordraaft om iets moois van je leven te maken. Daar staat deze kaart ook voor. Dat je eigenlijk niet wil blijven zitten waar je op het moment zit. Dat je verandering wil hebben. Er kan ook iemand op bezoek komen, daar kan deze kaart ook voor staan. En je kunt ook ergens nieuws over krijgen. Wat ik al zei, dat is eigenlijk haast altijd positief nieuws. De Ruiter ligt ervoor voor je als je belangrijk nieuws krijgt. Dat hoeft niet per se de prins op het bruine paard te zijn in dit geval. Maar dat kan ook, die kans is klein. Het kan dus ook via alle andere media, app, mail, Facebook, sms, Skype. Ik bedoel, dat is natuurlijk tegenwoordig zo. En toen dit kaartspel werd gemaakt, was dat nog lang niet aan de orde. Zie nu in de moderne tijd dus. De ouderwetse ruiterkaart
werd vroeger niet voor mogelijk gehouden. Ja, zij hadden alleen maar de post en de ruiter per post natuurlijk. Maar goed, het kan dus ook via alle andere mogelijkheden. En ook kan het zijn dat er een geliefd persoon langs komt. Persoonlijkheidskenmerken. Je bent een gedreven persoon. Als je iets wil, dan zit het niet in je kont, bij wijze van. Jij laat je niet gemakkelijk los. Je bent iemand die goed kan babbelen, een smooth talker. Zeg maar een nieuwsgierig aagje, dat ben je ook. En de kans is groot dat je van de natuur houdt en van dieren. Jouw hart ligt daar. En je kan soms wel wat rusteloos zijn. Dat is ook het draven van dat paard, zeg maar. Oké. Wat voor werk past bij je als je deze kaart trekt en je wilt het graag weten? Ja, dan eigenlijk werk waarmee je kan communiceren. Waarmee je bij de post kan werken. Of een creatief beroep, DTP'en, schilderen, tekenen. Of schilderen niet, maar tekenen wel. En taxichauffeur, dat kan ook. Want het heeft dus weer met dat draven te maken. In combinatie met andere kaarten. Als je me trekt met de ring. Ja hoor, houd de wedding bells maar in de gaten. Wie weet wordt je ten huwelijk gevraagd. En het vosje. Een wat minder goed bericht komt jouw kant op. Deze trek je met de maan. Dan het bericht over je werk. Of je kan hem trekken met de hond. Bericht van vrienden. Met de wolken. Je gedachten blijven draaien in een kringetje. Doe er iets aan. Nou, dat was het dan weer. De kaarten van de Le Mans, de ruiter. En ik hoop dat jullie er wat aan gehad hebben. En de volgende keer gaan we verder met de kaart de klaver. Tot ziens.